De man uit Zwijgerbosk die in Skiering lei, waard januari 2010 deelsketten bij de Van Kleffenskwal op het Jereveen. Hij wil maar je mes de skwal ingaan vanwege zijn been. De verdachte kregen ervoor 3 jaar cel. Hij is nu 8 maanden vrij en met zijn hege beroep thuis afwachten. Maar hij moest wel therapie volgen. Nevens het diepen bij het ministerie wil de man er net om mij werken en wil hem daarom weer vastzetten. Hij heeft helemaal niet geweigerd om mee te werken. Hij moest tekenen op enig moment en dan moest het de volgende keer, want het behandelplan niet helemaal klaar. Daar verschilt trouwens de cliënt van mening met de behandelaar van de GGZ. Maar dan moet het Hof dan maar beslissingen nemen. Intussen vindt de Zwijgerbosker dat er geen help meer nodig gaat. Ik denk dat na 3 jaar iemand die een nieuwe vriendin heeft, die het gewoon prima voor elkaar heeft. En die zelfs ingelood is in de Elfstedentocht, wilt u dat niet vergeten. Dat zo iemand verder geen hulp nodig heeft. Maar als het Hof zegt ja, dat moet wel, dan zal de cliënt daar zeker aan meewerken. Het tegenberoep is in daarin van Takemier. Nou vreet we duidelijk wat er weer naar de gevangenis moet.